Drankflessen en een soort rommel waren snijdemoorn aantroffen op het complex van VV Hardergrijp. Dat alles wie een gevolg van een feestje wat vanuit het dorp terugzetten waard op de tribune van Sportpark De Warren. Voorzitter Wijnand Kelders tocht ik jaren met het bestuur net voor het dadelijks onoonjefte. We hebben camerabeelden. Dat hebben we op Facebook gezegd dat we camera's hier hebben hangen. En dat we iedereen graag zelf de gelegenheid willen geven om zich te melden. Kijk, als je dingen doet, dan vind ik ook dat je voor je daden moet staan. En dan hoop ik maar dat mensen je gaan benaderen. Het bericht op Facebook die al vrij rap vertuten en zorgen voor een soort reacties. Vele mensen delen het bericht en dan krijg je al berichten binnen van mensen die aangeven dat wellicht die of wellicht die. Nou, en op een gegeven moment wordt duidelijk dat er mensen echt betrokken zijn geweest. En ondertussen hebben al mensen zich gemeld, ouders zich al melden bij mij. Dat hun zoon in dit geval betrokken is bij en het rotzooi maken en het vuurwerk. De club had contact met in elk geval 12 van de dierders en haar ouders. Maar Kelders weet zeker dat er meer dan 2 jongens en afamkes bij wien. Dus we hebben tegen de beide jongens gezegd van zorg dat je in elk geval die andere jongens ook meekrijgt hier naar de sportpark toe. Dan gaan we met hun een gestevig gesprek voeren. Dan gaan we met elkaar kijken. En dat is ook de uitdaging die ik nu al bij ze heb neergelegd. Van hoe gaan jullie dit compenseren? Nogmaals, ik ga niet over het veld. Dat is aan de gemeente om dat te doen. Maar wel de rotzooi die ze hier gemaakt hebben. Wij proberen dit sportveld openbaar te houden. En dat iedereen hier kan voetballen. Gisteren dan ook, toen we kwamen de rotzooi, dan zijn de jonge jongetjes hier aan het voetballen. Zo, hoe mooi is dat? Maar het moet wel kunnen. En als dan jeugd puur vanuit verveling het om bijna onmogelijk maken om het sportpark open te houden, ja, dat doet zeer. Dat doet heel veel zeer. De gemeente Tietjersterdiel liet in een reactie witte onjefte te doen van de vernielingen onder het kunstgrasveld en dat ze alles in touw zetten om de baanplakken zo gauw als mogelijk te repareren.